Jongeren volgen die jaren met Wij zijn Yveske en herstelorganisatie Stuur een graffiti workshop. Eerst de uitlis, daarna een schetsmeidje en dan het echte werk. Wij wouden heel graag de verbinding namens Stuur met Yveske vinden en de jongeren even een leuke activiteit aanbieden. Dus deze middag hebben we georganiseerd voor de jongeren. En dit is eigenlijk een moment voor de jongeren om in verbinding te komen met elkaar, creatief bezig te gaan. Ja, het is allemaal superleuk. Het is moeilijker dan dat ze dachten, maar het is zeker heel leuk. Heb je een beetje talentvol? Nee. nee, ik heb er geen talent voor, maar het is wel leuk om te doen. De groep creatieveling griemen net samen wat op het doek. Ze spuit graffiti met een budgetting. Het thema is verbinding. De een maakt een hart en de ander maakt een poes. Een boom. Echt van alles eigenlijk. Dus dat is wel heel leuk. Ik ben bezig met een Peace logo met daar omheen bliksem. Omdat vrede is niet heel erg meer in de wereld, dus daarvoor die bliksem. Terwijl het wel heel handig is dat er vrede is. En waar komt het kunstwerk te hingen? Denk ergens in mijn huis, als die mooi genoeg is daarvoor.